En Mieke. Ben je klaar voor Miek? Nou, niet nooit. Niet echt, hè? Nee. Miek heeft mij gevraagd om er 2 gedichten voor te lezen die ze zelf heeft uitgezocht. Uit 6431 gedichten die Ron geschreven heeft. Hè? En het, Was even zoeken. was even zoeken. En voordat ik dat mag doen van jou, gaan we toch helaas even terug naar waar het allemaal mee begonnen is. Hè? Het begon als een schrikkeljaar 2020, maar dat wisten we toen nog niet. En in maart weten we allemaal wat er gebeurd is. Hij kwam in het ziekenhuis terecht en we hadden eigenlijk dagelijks contact met elkaar. Hoe gaat het? En op een gegeven moment, ja, door die kloterige situatie van toen, je mocht ook niet naar Ron toe, hè? En dat was natuurlijk, dat werd steeds zwaarder en moeilijker. Maar jij vond toch een manier om toch met hem contact te maken. En dat was eigenlijk, ja, het ziekenhuis bood de gelegenheid. Hoe is dat precies gegaan? Ik mocht op een gegeven moment video bellen. Dan kwam de verpleegster, die hield aan haar telefoon bij Ron. Die lag aan de beademing, dus dat was eigenlijk heel moeilijk te communiceren. Het enige wat ik dus zag, als ik sprak, dan zag ik zijn ogen zoeken van, waar is ze? Hij herkende dus wel mijn stem. Maar op een gegeven moment, dan ben je uitgepraat met te zeggen van hoe gaat het? Want hij kon niks terug. En toen had ik op een gegeven moment het idee, ik ga zijn gedichten voorlezen. En ik zag hem daarbij echt zo, eigenlijk opknappen van, je zag de herkenning en rust komen in zijn lijf. En en de verpleegkundige die zei op een gegeven moment, goh, want hij kon natuurlijk ook niet vertellen wie die was of wat, want spreken was met de beademing echt moeilijk. En toen zegt ze, dat wist ik niet. En ze zegt, is het mogelijk dat wij zo'n bundel krijgen, want dan weten we tenminste wie hier ligt. En die ben ik toen gaan brengen. En dus het contact was via de gedichten eigenlijk, voor mij in herinnering. En ja. Maar dat was voor jou zelf natuurlijk ook heel belangrijk. Dat je op die manier. Want ik wilde, ja. Omdat je niet mocht, je kon niet naar hem toe, je kon hem niet aanraken, je kon hem niet troosten, niks. Hij was alleen daar. Dus ja. Nou, het is fijn dat je dat even nog met ons wou delen. Dan ga ik even bladeren in die 6341 gedichten van Ron, zeg maar. Dit zijn 2 gedichten die jij hebt uitgezocht dus, en die waarschijnlijk ook voorgelezen zijn aan Ron, zeg maar in die... hoe lang heeft hij daar precies gelegen? 5,5 week heb je op de IC gelegen. Ja, 5,5 weken op de IC. De tel kwijt. Ik dacht nooit, ik zal je een paar dagen niet zien. Laat staan een week of een maand. Dat zou ik niet overleven. Een paar uur, een dag, oké. Maar een week of langer, dat zou niet kunnen. Ik liep door de stad gisteravond, langs plekken waar ik niet vaak kwam. Een hoop dingen leken nieuw. Nieuw asfalt, nieuwe tegels, nieuwe huizen. Nieuw stuk Marnixstraat, oud benzinestation. Iedere groep toeristen die voorbij kwam, die liep te blowen alleen of in groepjes.
Elke straat die rook naar wiet. Elke zwerver had een halve liter bier. Ik had niets. Ik rook niet eens meer. Ondertussen telde ik de dagen dat ik je niet had gezien. Maar ik wist niet meer waar ik beginnen moest. Ik was de tel kwijt. De tijd. De weg kwijt. In de stad waar ik al zo lang bleef. Ik zag de Poezenflat, daar moest ik langs. Ik telde mijn voetstappen op weg naar huis. Tja. Nog eentje dan. Voor 2. Als ik zie dat jij bezorgd bent, dan ben ik het veel meer. Als ik zie dat jij pijn hebt, dan doet het bij mij zeer. Als ik zie dat er problemen zijn, dan wil ik ze oplossen. Als ik weet dat je gevangen bent, dan zal ik je verlossen. Als je denkt dat je alleen bent, dan zal ik in je buurt zijn. Als je denkt dat alles donker is, dan ben ik het licht. Als je valt, zal ik je vangen. Als je springt, dan spring ik mee. Als je zwemt en geen land kan vinden, dan zal ik het eiland zijn in de zee. Als je niet meer van me houden kan, dan houd ik van ons. Voor 2.